De Zwingodin moet voor de derde keer in korte tijd verhuizen. Het kunstwerk, dat op een paal staat bij strandpaviljoen De Zeemeeuw in Retranchement, staat volgens de gemeente Sluis illegaal op het strand. Voor eigenaar Jannes van der Voorde was de oplossing simpel. Ik heb hier een plaatje uitgezocht. Dat is een vaste ondergrond. Behoort bij het paviljoen. Het beeld kan daar staan. Als je dan denkt dat het opgelost is, dan ben je mis. Want ik moet vergunning aanvragen. Nou, ik zeg, dat doe ik niet. Van der Voorde heeft er moeite mee. Hij baalt ervan. Het is zwaar genoeg. Dus ik zal waarschijnlijk wel een kraan voor nodig hebben. Maar ja, als je dat nog ziet, staat daar, moet daar komen staan. 20 meter verder. Ja, het is gewoon jammer dat het zo moet lopen.